Blendlab biedt je de mogelijkheid om tot 16 sporen tegelijkertijd af te spelen. Dat lijkt heel wat, maar je wil niet weten hoe snel dat vol zit. Voor mijn guideopname heb ik één spoor wat alleen maar dient om te weten waar we zitten. Intro, couplet, refrein enzovoort. En verder een guide drumspoor, een basgitaar, twee slaggitaren, een driestemmig themaatje, de leadsang en vijf sporen met backingvogels. Dat zijn al 14 sporen, daar komen nu nog 8 sporen drums bij en dan moeten de bassist, de toetsenist en de zangeres nog aan de slag. Dus we hebben hier een uitdaging die we moeten oplossen. En de oplossing is het maken van tussenmixen. En dat kan in Blendlab. Ik ga eerst een tussenmix maken van alles behalve de guide drums, die ik dadelijk ga gebruiken als referentie, als ik een tussenmix van de drums ga maken. Maar eerst wil ik even kijken naar de blauwe sterretjes op elk spoor die je hier ziet. Die betekenen dat alle effecten op zo'n spoor al zijn uitgerekend en vastgezet. Dat kost heel veel rekencapaciteit en als je dat moet doen tijdens het afspelen krijg je allerlei problemen. Het gaat haperen, het gaat vastlopen, je krijgt nare geluiden, allemaal dingen die je niet wil. Daarom moet je een spoor waar je niet mee bezig bent bevriezen, zoals Blendlab dat noemt. En daartoe gaan we op die drie puntjes staan en we kiezen Freeze Track. En dan gaat hij op zijn gemakkie uitrekenen wat er allemaal gebeurt met de effecten en dat zet hij vast. En daar heeft hij best wel wat tijd voor nodig. Nu zet ik de drumsporen uit met de M van Mute. En ik ga naar File, Download. En ik wil niet alle losse tracks downloaden, maar een mixdown. Waar hij best wel even over moet nadenken, maar als hij dadelijk klaar is, kan ik dus een stereo mix downloaden. Hij is klaar met rekenen, hij heeft een mix uitgerekend en die kan ik nu downloaden in een format wat ik prettig vind. En ik ga voor de WAV, de beste. En wederom gaat hij hard aan het werk. En hij vraagt waar ik het graag opgeslagen wil hebben. Nou, ik hou van logica, dus ik ga naar mijn lesmateriaal. Het Blendlab project zo simpel, de audio los. En geef ik hem nog even een naam die niet helemaal is wat Blendlab zelf verzint. Want ik wil no drums, zodat ik weet dat dit de versie zonder drums is. Bewaar. Ik maak nu een nieuwe song aan om de tussenmix van de drums in te maken. Maak een nieuw nummer. Hij wil heel graag een spoor gelijk. Maakt niet uit wat ik daarvoor kies, die gaat toch weg. En nu haal ik eerst mijn tussenmix binnen. Waar zijn we? Daar is die al. En vervolgens de 8 drumsporen. Daar heb ik even WAVs van gemaakt. Want het andere format accepteerde die niet. Hij doet het wel in één keer alle 8. Gelijk heeft alles een goede naam, een eigen kleurtje en is het heel duidelijk. Vervolgens ga ik op alle sporen, zoals, dat maakt niet uit, de snare bottom, ga ik effecten zetten. Dan wil ik eerst altijd een noise gate. Die vinden we bij Dynamics. Vervolgens wil ik heel graag een compressor. Daarna nog een equalizer en tenslotte een reverb. Dit ga ik allemaal afstellen totdat het mooi klinkt en dat doe ik voor elk spoor. En vervolgens kan ik weer naar File, Download, Mixdown As. En dan heb ik een tussenmix van mijn drums op 1 stereospoor. Zo simpel kan het zijn.